Vandaag, precies 80 jaar geleden, op 17 september 1944, begon operatie Market Garden. Het begin van de bevrijding van onze regio in de Tweede Wereldoorlog. Deze week wordt op verschillende plekken stilgestaan bij Market Garden en 80 jaar vrijheid. Zo ook in Groesbeek. Daar werd vanochtend bij het generaal Gavin Monument deze gebeurtenis herdacht. Militairen uit verschillende landen waren vandaag aanwezig bij de herdenking van operatie Market Garden in Groesbeek. Hierbij was ook de dochter van generaal Gavin bij aanwezig, die een grote rol speelde in de operatie. Ik vond het heel erg fijn om te zien dat de dochter van generaal Gavin speciaal weergekomen was om hier bij te zijn. Dat is toch een levende link met het verleden van onze bevrijding. Voor burgemeester Slinkman is het erg belangrijk dat dit verhaal wordt doorverteld en ook de jonge generatie bereikt. Heel mooi om te zien dat er zoveel jonge mensen van de 82nd Airborne Divisie ook waren gekomen. Want vaak als je oorlogsfilms ziet, zijn het allemaal dertigers. Maar dit waren allemaal hele jonge jongens, 18, 19, 20 jaar. Soms 17, als ze gelogen hadden om toch dienst te kunnen nemen. En als je dan hier al die jonge gezichten ziet in uniform, ja, dan zie je weer eens even wat dat destijds allemaal betekend heeft. Dus heel, heel fijn dat er zoveel Amerikaanse mensen hier vandaag gekomen zijn. Slinkman vertelt dat de operaties zoals Market Garden herdacht moeten blijven worden. Zeker met in het achterhoofd wat er zich aan de grenzen van Europa momenteel afspeelt. Omdat je het niet wil vergeten. Kijk, we hebben de oorlog gewonnen en het lijkt vanzelfsprekend. Maar als je nu ziet wat er aan de grenzen van Europa gebeurt in Oekraïne, dan realiseer je echt dat die vrijheid niet vanzelfsprekend is. Het had ook anders kunnen gaan als al die honderden en duizenden mannen niet uit Canada, Amerika, overal vandaan naar ons waren gekomen, dan had het hier heel anders uit kunnen zien. Dat moeten we willen doorgeven en ik ben blij om te zien dat het ook gebeurt. Naast deze herdenking zijn er nog tal van andere activiteiten waardoor operatie Market Garden herdacht blijft worden. We hebben een heel aantal herdenkingen door de hele gemeente, want in al onze dorpen is natuurlijk ontzettend veel gebeurd. Of het nu de polder is waar uiteindelijk dijken zijn doorgebroken, de polder is onder water geweest, tot de dorpen hier die voor een groot deel geëvacueerd zijn, in puin geschoten. Dit is een gemeente die ontzettend veel klappen heeft opgevangen, maar we zijn wel bevrijd.